De gur van bloed hing nog in de marmeren, Hallentoon Gaius. Julius Caesar Augustus Germanicus died de geschiedenis zo kennen onder de bijnaam Caligula, voor het eerst als keizer van Rome de gangen van het Palatijn betrad. Het was 18 maart van het jaar 37 na Christus, en de jongman van slechts 22 jaar droeg niet alleen de keizerlijke purper op zijn schouders, maar ook het gewicht van verwachtingen die zich al snel zouden transformeren in de zwartste nachtmerrie. In de schaduw van de zuilen fluisterden senatoren gebeden van dankbaarheid tot de koden, dat ze eindelijk verlost waren van de paranoïde Tiberius, zonder te vermoeden dat ze op het punt stonden getuigd te zijn van verschrikkingen die het voorgaande bewind als een idyllis pastorale zouden doen lijken. De lucht in de hoofdstad van de wereld was in die eerste dagen geladen met hoop. De menigten verdrongen zich op straat, ropend de naam van de nieuwe Caesar met bijna religieuze ijver. Caligula, kleine Lartius, de lieve bijnaam die hij als kind kreeg toen hij zijn vader Germanicus vergezelde tijdens militaire campagnes, werd gezien als de belofte van een nieuw tijdperk. Jong, knap, rechtstreekse afstammeling van Augustus, hij vertegenwoordigde de wedergeboorte van een dynastie waarvan velen geloofden dat die haar glans had verloren onder het afgezonderde en wantrouwige bewind van Tiberius. In de eerste maanden van zijn regering toonde Caligula een vrijgevigheid die bijna extravagant was. Hij deelde royale bonussen uit aan de legioenen, verleende amnestie aan politieke gevangenen, organiseerde magnifieke spelen in het Circus Maximus en gaf de burgers het recht terug om magistraten te kiezen, een privilege dat Tiberius had afgeschaft. De keizerlijke schatkist, zorgvuldig aangelegd door zijn voorganger, werd over Rome uitgestrooid als koude regen. Senatoren die jaren in de schaduw van de angst hadden geleefd, liepen weer rechtop door de fora in de overtuiging dat de sombere tijden eindelijk voorbij waren. Maar al in de eerste maanden begonnen scherpe observatoren iets verontrustends op te merken in de ogen van de jonge keizer. Er was een intensiteit die niet paste bij de sociale conventies, een glans die duister onbekende en potentieel gevaarlijke diepten suggereerde. Suetonius zou jaren later die blik omschrijven als onrustig en fel in staat om zelfs de moedigste veteranen van de legioenen ongemak te bezorgen. Het was alsof er achter het masker van jeugd en schoonheid iets wilds werd betoogeld door steeds dunner wordende draden. Het eerste teken dat er iets verschrikkelijk mis was, kwam aan het einde van het eerste regeringsjaar. Caligula werd ernstig ziek en bleef wekenlang tussen leven en dood zweven, razende in hoge koorts, terwijl de beste artsen van het Rijk zich om zijn bed heen verzamelden. Men zegt dat hij tijdens die dagen van kwelling alleen in onbekende talen sprak, namen schreeuwde die niemand herkende, en in zijn heldere momenten naar de mensen om hem heen keek alsof hij hen niet herkende. Of erger, alsof hij hen herkende, maar iets anders in hen zag dan wat ze werkelijk waren. Toen hij aan het begin van het jaar Traist eindelijk herstelde, was Caligula niet langer dezelfde man. De verandering was zo drastisch dat velen geloofden dat de goden de echte keizer hadden meegenomen en in plaats daarvan een demon in zijn hout hadden achtergelaten. Waar vroeger vrijgevigheid was, bloeiden nu wrede grillen op. Waar vroeger joviaalheid was, ontstond een berekende kilheid die het bloed van wie het zag bevries. En toen begonnen de verhalen, eerst gefluisterd, dan geschokte verslagen, uiteindelijk geschreeuw van horror, dat door de eeuwen heen zou echoen. De eerste tekenen van zijn transformatie waren relatief subtiel, bijna onmerkbaar voor degenen die niet nauw met de keizer omgingen. Hij begon uren alleen te praten, zich tot standbeelden te wenden, alsof het levende mensen waren, lachend om grappen die alleen hij begreep. Zijn bewakers vertelden dat ze hem vaak 's nachts door de gangen van het paleis zagen lopen, volledig naakt, zijn blote voeten op het ijskoude marmer. Zijn ogen gericht op iets dat niemand anders kon zien. Maar het was op het gebied van seksualiteit dat de waanzin van Caligula zijn meest angstaanjagende en onmenselijke uitdrukking vond. Wat begon als excentriciteiten veranderde al snel in een neerwaartse spiraal van perversies, die niet alleen de Romeinse sociale normen tarten,
maar ook de grenzen van de menselijke fatsoenlijkheid. De historische verslagen, hoewel fragmentarisch en vaak gecensureerd door latere schrijvers, die hun eigen geestelijke gezondheid vreesden bij het documenten van zulke verschrikkingen, geven ons toch glimpen van een afgrond die maar weinig mensen zo volledig hebben verkend. Dio Cassius, schrijvend jaren na de gebeurtenissen, beschreef hoe Caligula het Palatijn veranderde in een theater van losbandigheid, waar de oudste Romeinse tradities van waardigheid en eer niet alleen werden genegeerd, maar actief werden geschonden. De keizer begon orgies te organiseren, die dagen duurden, evenementen waar senatoren en hun vrouwen werden uitgenodigd en woord, dat in de context van de absolute keizerlijke macht zowel een uitnodiging als een doodvonnis betekende. Deze vieringen van het vlees, zoals Caligula ze noemde, waren zorgvuldig georchestreerd, om niet alleen de lichamen van de deelnemers te breken, maar ook hun ziel. De keizer had een ziekelijke interesse ontwikkeld in psychologische vernedering, in het transformen van respectabele burgers in dieren, die om genade smeekten. Hij dwong echtgenoten toe te kijken hoe hun vrouwen werden verkracht door slaven, terwijl hij zelf toekeek, lachend en commentaar leverend op de prestatie van elk, alsof hij naar een toneelstuk keek. Maar misschien wel het meest verontrustende van al zijn gewoonten was de manier waarop hij seks mengde met geweld, plezier met terreur. In combinaties die zijn slachtoffers niet in staat stelden onderscheid te maken tussen extase en foltering. Overlevenden van deze ontmoetingen, weinigen spraken openlijk en nog minder leefden om hun ervaringen te vertellen, beschreven hoe Caligula een bijna bovennatuurlijke kennis van de menselijke psyche bezat, wetende precies wanneer hij plezier moest toepassen en wanneer hij pijn moest toebrengen, om het psychologische effect van zijn daden te maximaliseren. Een bijzonder door Suetonius gedocumenteerd banket, in een bepaalde gelegenheid, zoals beschreven door Suetonius, organiseerde de keizer een banket, waartoe hij de meest adellijke families van Rome uitnodigde. Tijdens het diner liep hij tussen de gasten rond, selecteerde vrouwen, echtgenotes, dochters, zusters, en nam ze mee naar zijn privévertrekken. Uren later keerde hij terug en beschreef hij in grafische en publieke details wat hij had gedaan, waarbij hij de kwaliteiten van elke vrouw vergeleek, zoals een kenner verschillende wijnen beoordeelt, terwijl de echtgenoten en vaders in doodstilte zaten, hun gezichten zo bleek als marmer. En het was tijdens zo'n episode dat ik besef dat we onze reis even moeten onderbreken, om direct tot jou te spreken, die deze duistere historische zoektocht volgt. Als je zover bent gekomen, deel je mijn fascinatie voor geschiedenis in zijn rauwste en meest authentieke vorm, zonder de filters en verzachtingen die we vaak in schoolboeken aantreffen. Dit soort content, dat de meest duistere en verontrustende aspecten van de menselijke natuur onthult door de lens van de geschiedenis, is precies wat ik op dit kanaal zal blijven produceren. Wil je meer van dit soort onderzoeken volgen, die diep in de meest verontrustende mysteries van het verleden duiken? Abonneer je dan nu en activeer het belletje voor notificaties, want ik verzeker je wat er nog komen gaat in dit verhaal is nog schokkend, en je wilt de volgende onthullingen over de verschrikkingen die nog komen niet missen. De controle die Caligula uitoefende over de seksualiteit in Rome ging veel verder dan zijn eigen persoonlijke grillen. Hij transformeerde de seksuele daad tot een instrument van politieke macht, een wapen van dominatie dat hij gebruikte om de weerstand van zijn tegenstanders te breken en terreur onder zijn onderdanen te handhaven. Senatoren die ooit hele legioenen aanvoerden werden gereduceerd tot pooiers van hun eigen dochters, gedwongen om de lichamen van hun vrouwen te verkopen in ruil voor hun leven. De Romeinse aristocratie, trots op haar 1000-jarige afkomst, werd systematisch vernederd, totdat haar waardigheid tot stof was vergaan. Maar misschien wel het meest verontrustende aspect van Caligula's seksualiteit was zijn relatie met zijn eigen zusters. De geruchten over incest,
die aanvankelijk alleen in de donkerste hoeken van Rome werden gefluisterd, werden al snel een open geheim, en waarheid zo evident als onmiskenbaar dat zelfs de meest gehoorzame flyer van de keizer het niet volledig kon negeren. Drusilla, Agrippina en Julia Livilla, zijn 3 zusters, werden getransformeerd van gerespecteerde keizerlijke prinsessen tot objecten van een ziekelijk verlangen, dat niet alleen de Romeinse wet, maar ook de fundamenten van de beschaving tartte. De relatie met Drusilla, in het bijzonder, overschreed de grenzen van wat zelfs een gestoorde geest als normaal zou kunnen beschouwen. Caligula had niet alleen regelmatige seksuele relaties met zijn zus, iets wat op zichzelf al als een gruwel zou worden beschouwd, volgens Romeinse normen, maar behandelde haar in het openbaar alsof ze zijn wettige echtgenote was. Hij nam haar mee naar officiële banketten, raadpleegde haar mening over staatsaangelegenheden en nog schokkender, zorgde ervoor dat iedereen de aard van hun intieme relatie kende, toen Drusilla in Traftis na Christus plotseling overleed, mogelijk vergiftigd, hoewel het nooit duidelijk werd, of op bevel van Caligula zelf, of door een politieke tegenstander die hem via haar wilde treffen, was de reactie van de keizer zo extreem dat zelfs zijn meest loyale aanhangers zich zorgen maakten. Hij verklaarde een jaar lang nationale rouw, verbood elke viering of festiviteit in het hele Rijk, en nog bizarder, beval hij dat Drusilla officieel werd vergoddelijkt, waardoor ze de eerste sterfelijke vrouw werd, die postuum goddelijke eer ontving bij keizerlijk besluit. Maar de rouw van Caligula had aspecten die veel verder gingen dan conventionele rouw. Hij beval dat een gouden standbeeld van Drusilla in zijn privévertrekken werd geplaatst, en volgens verslagen van slaven die in het paleis werkten, voerde hij lange en gepassioneerde gesprekken met het beeld, alsof zijn overleden zus nog steeds aanwezig was. Nog verontrustender was dat hij vaak in compromitterende posities met het standbeeld werd aangetroffen, in een symbolische necrofilie, die zelfs de dienaren, die gewend waren aan keizerlijke excentriciteiten, met afschuw vervulde. De andere 2 zusters, Agrippina en Julia Livilla, ontsnapten niet aan de seksuele grillen van hun keizerlijke broer. Getuigenissen uit die tijd suggereren dat Caligula hen niet alleen voor zijn eigen plezier gebruikte, maar ook als ruilmiddel in zijn politieke onderhandelingen. Hij bood ze aan belangrijke bondgenoten aan, als een soort seksueel bruiklijn, waardoor andere mannen hen konden bezitten, terwijl hij toekijkte. In een demonstratie van macht, die tegelijkertijd zijn absolute gezag over de keizerlijke familie en zijn vermogen om over de lichamen van zijn eigen zusters te beschikken bevestigde. De historicus Tacitus, hoewel hij schreef met de typische terughoudendheid van zijn tijd, liet voldoende aanwijzingen achter, zodat we de omvang van de verschrikkingen kunnen begrijpen. In een bijzonder onthullende passages vermeldt hij hoe Caligula privévoorstellingen organiseerde, waarin hij zijn zusters dwong om mythologische scènes van expliciet seksueel karakter uit te beelden, hen transformeren in actrices van een keizerlijke pornografie, die slechts de keizer zelf en zijn meest intieme gasten als publiek had. Maar als Caligula's incestueuze praktijken schokkend waren, vormden ze slechts een facet van een seksualiteit die geen morele, fysieke of spirituele grenzen leek te kennen. Hij ontwikkelde een bijzondere interesse in adolescenten, zowel jongens als meisjes, en transformeerde het Palatijn in een soort harem, waar kinderen uit de meest adellijke families van Rome werden gehouden, voor zijn persoonlijke plezier. Deze kinderen, sommige slechts 12 of 13 jaar oud, werden onder educatieve of erevoorwendsels van hun families gescheiden, maar dienden in werkelijkheid de verlangens van een keizer,
wiens dorst naar seksuele dominatie exponentieel leek te groeien met elke nieuwe slachtoffer. De verslagen van deze misbruiken zijn fragmentarisch, niet alleen omdat de chroniekschrijvers van die tijd aarzelden om dergelijke wreedheden te documenteren, maar ook omdat veel van de slachtoffers gewoon verdwenen, waarbij hun families vage verklaringen kregen over ongelukken of plotselinge ziekten. Degenen die overleefden spraken zelden over hun ervaringen, ze droegen trauma's met zich mee naar het graf, die geen enkele woord kon beschrijven. Een keizerlijke helde, een van de meest gedocumenteerde en verontrustende praktijken van Caligula betrof de gedwongen prostitutie van gerespecteerde Romeinse burgers. Hij richtte een bordeel op binnen het keizerlijke paleis zelf, waar senatoren, hun echtgenotes en dochters gedwongen werden te werken als prostituees, voor het vermaak van andere leden van de Romeinse elite. Het geld dat met deze activiteiten werd verdiend, ging rechtstreeks naar de keizerlijke schatkist, een groteske demonstratie van hoe Caligula de Romeinse waardigheid had veranderd in een seksuele handelswaar. Suetonius beschrijft hoe de keizer persoonlijk toezicht hield op deze praktijken, prijzen vaststelde voor verschillende seksuele handelingen op basis van de sociale status van de aangeboden handelswaar. De vrouw van een consul kostte meer dan de vrouw van een praetor, en macht uit een patriciersfamilie bracht prijzen op die overeenkwamen met het jaarsalaris van een legionair. En Caligula, zittend op een versierde stoel als een regisseur van een spektakel, observeerde alles met een glimlach die volgens getuigen nooit zijn ogen bereikte. Maar misschien was het meest angstaanjagende aspect van Caligula's seksualiteit zijn vermogen om lichamelijk genot te combineren met extreme gewelddadigheid op een manier dat zijn slachtoffers nooit wisten of ze extase of de dood zouden ervaren. Hij ontwikkelde methoden van seksuele marteling die tegelijkertijd verfijnd en brutaal waren, in staat om zijn slachtoffers urenlang bij bewustzijn te houden tijdens ononderbroken pijn. Sommige overlevenden, weinigen spraken en nog minder werden geloofd, beschreven ervaringen die het menselijke begrip tarten, momenten van zo intens genot dat ze het transcendente bereikten, onmiddellijk gevolgd door zo'n hevige pijn dat hun slachtoffers om de dood smeekten. Er waren geruchten, nooit volledig bewezen, maar aanhoudend, dat Caligula een interesse in necrofilie had ontwikkeld, die verder ging dan zijn interacties met het standbeeld van Drusilla. Men zei dat hij in de keizerlijke vertrekken een collectie geconserveerde lichamen bewaarde, jongeren van beide geslachten, die onder mysterieuze omstandigheden waren overleden. Waarmee hij naar verluidt regelmatig seksuele betrekkingen onderhield. Deze geruchten werden alleen in de donkerste hoeken van Rome gefluisterd, en degenen die ze verspreidden, riskeerden te verdwijnen in de keizerlijke gevangenissen, maar hun aanhoudende bestaan suggereert dat ze op zijn minst een korrel verschrikkelijke waarheid bevatten. De architectuur van de Palatijn zelf werd aangepast om aan de seksuele verlangens van de keizer te voldoen. Hij liet geheime kamers bouwen die met elkaar verbonden waren door verborgen passages, waardoor een ondergronds labyrint ontstond waar zijn meest gruwelijke misdaden konden worden begaan, ver weg van de ogen van zelfs zijn meest loyale dienaren. Deze kamers waren uitgerust met apparaten waarvan de exacte functie een mysterie blijft, maar waarvan de archeologische overblijfselen en gebruik suggereren dat de geciviliseerde verbeelding tart. In een van deze kamers, eeuwen later ontdekt tijdens opgravingen op de Palatijn,
vonden archeologen kettingen aan de muren bevestigd, vreemd gevormende metalen instrumenten en nog verontrustender, kleine skeletten die latere analyses toeschreven aan kinderen tussen de 10 en 15 jaar oud. De sporen op de botten wijzen op herhaalde en langdurige trauma's, wat aangeeft dat deze kinderen gedurende lange tijd hadden geleden voordat ze uiteindelijk de dood als verlossing vonden. Naarmate de maanden zich in jaren veranderden, versnelde de neerwaartse spiraal van Caligula. Zijn seksuele eisen werden zo extreem dat zelfs professionele prostituees, vrouwen die gewend waren aan de meest bizarre grillen van rijke klanten, weigerden hem te bedienen, liever de gevangenis of de dood onder ogen zagen, dan zich aan zijn verlangens te onderwerpen. Dit dwong de keizer om slachtoffers te zoeken onder steeds kwetsbaardere bevolkingsgroepen, slaven, krijgsgevangenen, wezen en uiteindelijk iedereen die ongelukkig genoeg was om zijn aandacht te trekken. De effecten van deze systematische seksuele degradatie op de Romeinse samenleving waren diepgaand en duurzaam. Gehele families leefden in constante angst, nooit wetende wanneer een keizerlijke gril hun leven zou kunnen vernietigen. Ouders hielden hun dochters verborgen, echtgenoten stuurden hun vrouwen naar afgelegen landelijke eigendommen, en zelfs prostituees, traditioneel onder de meest kwetsbare leden van de samenleving, begonnen bescherming te zoeken in tempels en heiligdommen. De religieuze leven verkiezend boven de mogelijkheid om de keizer te ontmoeten. Caligula's seksuele paranoia breidde zich ook uit tot mannen. Hij ontwikkelde een bijzondere obsessie om mannelijke gezagsfiguren te vernederen, door hen te dwingen die deel te nemen aan daden die niet alleen hun lichaam schonden, maar hun sociale en psychologische identiteit volledig vernietigden. Generaal die grondgebied voor Rome hadden veroverd werden gedwongen zich seksueel te onderwerpen aan barbaarse slaven, terwijl Caligula toekijkte en degererende opmerkingen maakte over hun prestatie. Senatoren werden gedwongen om onderling te wedijveren in daden van seksuele vernedering, waarbij de winnaar het voorrecht kreeg om zijn leven nog een paar maanden te behouden. Suetonius meldt dat de keizer een uitgekiend systeem van klassificatie had ontwikkeld voor zijn seksuele genoegens, zijn slachtoffers categoriserend, niet alleen op leeftijd, geslacht en sociale status, maar ook op hun vermogen om pijn te weerstaan, hun fysieke schoonheid en nog macaberer, hoe lang ze zijn handelingen konden overleven, zonder hun bewustzijn of geestelijke gezondheid te verliezen. Deze systematisering van de gruwel suggereert een geest die niet alleen het contact met de conventionele moraliteit had verloren, maar een alternatieve filosofie had ontwikkeld, waarin seksuele vrijheid werd verheven tot het niveau van verfijnde kunst. Gedurende het derde jaar van zijn regering was de situatie zo verslechterd dat zelfs de Praetoriaanse garde, traditioneel de meest loyale van alle Romeinse strijdkrachten, begon te twijfelen of hun loyaliteit aan de keizer de prijs van hun eigen ziel waard was. Veteransoldaten, mannen die zonder aarzelen barbaarse hordes hadden getrotseerd, werden tot tranen gereduceerd nadat ze getuige waren geweest van enkele van Caligula's voorstellingen en geruchten over muiterij circuleerden steeds vaker door de kazernes. Het was in deze context van absolute morele degradatie
dat de eerste concrete kenen van georganiseerde weerstand begonnen te ontstaan. De samenzwering die uiteindelijk zou leiden tot de moord op Caligula in verre tijden, werd niet alleen gemotiveerd door politieke of militaire overwegingen, maar door een oprecht gevoel van morele afkeer, dat zich door alle lagen van de Romeinse samenleving had verspreid. Mannen die normaal gesproken fel om macht en invloed streden, vonden elkaar verenigd door een gemeenschappelijk doel. Een einde maken aan het bewind van seksuele terreur, dat het hart van het rijk had veranderd in een hel op aarde. Cassius Chaerea, de Praetoriaanse centurio, die de uiteindelijke staatsgreep tegen Caligula zou leiden, beschreef zijn motivatie later in termen die veel verder gingen dan conventionele politiek. In zijn eigen woorden, bewaard gebleven door Josephus, kon hij niet langer naar zijn eigen dochter kijken zonder het gezicht van Caesar te zien, noch zijn vrouw omhelzen zonder te denken aan de keizerlijke handen die haar op elk moment konden aanraken. De persoonlijke en seksuele dimensie van Caligula's tirannie had wat normaal een politieke kwestie zou zijn getransformeerd tot een morele krijgstocht. Eind januari 50 na Christus, terwijl Caligula zich voorbereidde op weer een van zijn uitbundige orgieën, deze gepland voor een hele week en met meer dan 200 slachtoffers van beide geslachten, finaliseerden de samenzweerders hun plannen. De ironie onthing de deelnemers niet. De keizer, die seks als wapen van vernietiging had gebruikt, zou precies worden gedood toen hij zich voorbereidde om dat wapen nogmaals te gebruiken. De moord, toen die uiteindelijk plaatsvond op weerfundatie januari 50 na Christus, was brutaal, zelfs naar Romeinse maatstaven. Cassius Chaerea en zijn medeplichtigen waren niet tevreden met alleen Caligula doden. Ze verminkten hem op een manier die symbolisch de seksuele misdaden weerspiegelde die hij had begaan. Zijn lichaam werd gevonden met meer dan 30 verwondingen, waarvan vele geconcentreerd op zijn intieme delen, in een postume wraak, die de specifieke aard van zijn misdaden tegen de mensheid weerspiegelde. Maar misschien wel het meest opvallende aspect van de hele saga was de reactie van het Romeinse volk op het nieuws van de dood van de keizer. Er was geen openbare rouw, geen uitingen van verdriet of verlies. In plaats daarvan was er een voelbaar gevoel van collectieve opluchting, alsof de hele stad eindelijk een demon had kunnen verdrijven, die 4 verschrikkelijke jaren lang bezit had genomen van haar collectieve ziel. Tempels die leeg waren gebleven tijdens het bewind van Caligula, de bezoekers vreesden geïdentificeerd te worden als potentiële slachtoffers, werden plotseling gevuld met burgers die dankoffers brachten aan de goden. De seksuele erfenis van Caligula liet littekens achter in de Romeinse samenleving die generaties zouden duren. Hele families waren verwoest, niet alleen fysiek, maar ook psychologisch. Kinderen die hun misbruik hadden overleefd, groeiden op met trauma's die ze nooit volledig zouden kunnen overwinnen. Vrouwen die gedwongen waren tot keizerlijke prostitutie, bleken niet in staat tot normale relaties, voor altijd achtervolgd door de herinneringen aan onbeschrijfelijke vernederingen. Dieper gaan toonde het bewind van Caligula aan hoe absolute macht
gecombineerd met een ongecontroleerde seksualiteit. Een mens kon transformeren tot iets dat de definitie van monster oversteeg. Hij had laten zien dat de grenzen van menselijke wreedheid veel verder reikten dan welke beschaving dan ook eerder had kunnen bedenken, en dat het verschil tussen een keizer en een demon misschien wel vager was dan wie dan ook zou willen toegeven. In de decennia na zijn moord worstelden Romeinse schrijvers en filosofen om te begrijpen hoe hun beschaving, trots op haar discipline, haar wetten en haar morele tradities, zo'n afwijking had voortgebracht en getolereerd. De zittelen afwijking had voortgebracht en getolereerd. De antwoorden die ze vonden waren diep verontrustend. Ze suggereerden dat het vermogen tot absoluut kwaad binnen elke sociale structuur bestond, wachtend op de juiste optoot. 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 Bestond, wacht weteloot optoot. Bestond, de ziemevot, de ziemevot zijn gewiet. De ziemevot, de wietelt, de wietevoot, de wiete op, de wiete. Het verhaal van Caligula dient als een grimmige herinnering dat seksualiteit, losgekoppeld van enige morele of empathische overweging, tot destructieve kracht, te weten, losgekoppeld van enige morele of empathische overweging en destructieve kracht, of te weten, destructieve kracht. Of te weten, kracht, kracht, Zijn bewind toonde aan dat het vermogen om plezier te geven in verkeerde handen kan veranderen in het vermogen om onvoorstelbaar lijden toe te brengen, en dat de lijn tussen extase en kwelling vaak dunner is dan wie zouden willen geloven. In de eeuwen die volgden zal de naam Caligula niet alleen synoniem worden voor keizerlijke waanzin, maar ook voor een specifieke vormen van kwaadaardigheid die intelligentie, macht en seksuele verdorvenheid combineerde in een giftige mix die de conventionele menselijke verstandhouding tartte. Hij had aangetoond dat zelfs de hoogste normen van beschaving niet voldoende waren om de duisternis te beteugelen die uit het menselijke hart kon voortkomen. Wanneer alle morele, sociale en wettelijke beperkingen werden verwijderd. En misschien is dat wel zijn meest angstaanjagende les, dat monstruositeit geen externe afwijking is, die af en toe de menselijke ervaring binnendringt, maar een altijd aanwezige mogelijkheid die slechts wacht op de juiste omstandigheden om te bloeien. Caligula was geen buitenaards wezen dat uit de hemel neerdaalde om Rome te kwellen. Hij was een product van Rome, geschapen door zijn eigen instellingen, opgevoed door zijn eigen waarden, gemachtigd door zijn eigen systemen. En in die radiaties schuilt een dieper gruwel dan al zijn individuele misdaden, het besef dat onder de juiste omstandigheden elke samenleving zijn eigen Caligula kan voortbrengen en dat iedereen in zichzelf capaciteiten voor het kwaad kan ontdekken die hij nooit had gedacht te bezitten.
De duisternis die de keizerlijke vertrekken bewoonde gedurende die 4 verschrikkelijke jaren verdween niet met de dood van haar bewoner. Ze loste zich gewoon op in de schaduwen van de menselijke natuur, waar ze tot op de dag van vandaag blijft, geduldig wachtend op haar volgende kans om tevoorschijn te komen en ons eraan te herinneren dat beschaving in veel dunnere laag is dan we zouden willen geloven en dat daaronder het beest nog steeds leeft, nog steeds hongerig is en nog steeds wacht op zijn kans om naar buiten te komen en te spelen.